Ja, die heeft gedrukt met de rode en de groene vlag vandaag. De gastrijder dus op deze Belarus. Zet hem neer op 85 meter en 55 centimeter. Zijlstra junior uit Augustinuskaal met de Fiat 850. Zet de sleepwagen neer op 6602. Staat in het programmaboekje nog eens tweede. Nou, die rijdt dus echt geen standaard. Vaderlief zien we vandaag in actie in de demo op de Piccola. Onderweg met Andries Dion uit Bottebok, 8006 Coach. Op zoek naar die 85-55. Die hebben staan voor de Belarus van de Firma Haf. De komende moment, hoeveel gaan we komen? Nou, we hebben niet 84-59. Volgende deelnemer in de 3,5 ton standaard opnieuw een David Brown in actie. En dat moet dan de David zijn van Kevin Venema. Ook uit de Kniepen, de 1410. En Kevin zet de sleepwagen neer op 74 meter en 32 centimeter.
Onderweg met start nummer 20, Bijtema uit Ureterp, de Inter 744. Als we het over Ureterp hebben, hebben we het natuurlijk over Oerak. Altijd gezellig. 20, 21 en 22 pijlen zoiets. Ergens in die buurt. En als je denkt van, ik heb last van de kredietcrisis, moet je gewoon luisteren naar Veronica op de radio. Toevallig hoor ik dat vanmorgen in de auto. Daar worden vrijkaarten weggegeven voor het Oerak Festival. Over een week of 3, 4 dus in Ureterp. 75, 42 gaan we noteren voor Bijtema. Turbo op de turbo. Met de Leyland 272 van Sjoerd de Vries uit de Kriepen. En ook deze trekker zien we regelmatig voorbij komen in het seizoen. Zo, die ging wel heel diep. Hij zet hem neer op 76 meter en 53 centimeters.